Jermaine Jackson is in Maastricht. De bekende broer van Michael Jackson treedt dit weekend op met André Rieu. Tijdens zijn verblijf in Maastricht is hij gewoon te vinden in de stad en zoals gisteren was hij te vinden tijdens een honkbalwedstrijd. Maar ik heb gewoon een digitale hier is echt. I first came here in 1984. It's the same feeling. We're all older, but it's the same feeling. Jackson zei Maastricht een mooie stad te vinden en graag nog eens terug te komen na de concertserie met Rieu.